Waarom zijn jullie nou naar dit concours gekomen? Nou, we vonden het wel een uitdaging om eens een keer een concours te proberen. Kijken wat de jury zegt. En gewoon kijken hoe het is om eigen nummers op te voeren. Nooit gedaan? Nog nooit gedaan, nee. Wat is dat toch dat jazz zoveel jonge mensen aantrekt? Ja, soms is jazz gewoon oude muziek, maar soms is het ook heel vernieuwend. Je kunt de elementen van andere muziek kun je erin toevoegen, zoals wat Jamie Cullum doet met pop en jazz. Dus jullie hebben voor dit concours hebben jullie een trio gewoon opgericht? Ja. Hoe lang voor het concours dan? Eerlijk? Nou, 2 weken. In jazz kan je het meeste kwijt. Ja, dat is wel. Wat bedoel je? Je kan sowieso qua improvisatie. Het is niet een liedje spelen. Je maakt zelf van hoe het liedje wordt. Dat vind ik het leukste van jazz. Gewone blues, laat ik het zo maar zeggen. Nou, ik hoor wel dat jullie daar weinig affiniteit mee hebben. Ja, er gebeurde dus eigenlijk helemaal niks. Ik vond wel dat jullie enthousiasme uitstraalden. Het was wel duidelijk dat jullie het leuk vinden waar jullie mee bezig zijn. Als je jazz wil leren, dan zul je net als een taal gewoon licks en motieven en toonladders moeten en akkoorden moeten leren. Ja. Maar het was heel goed verzorgd. Ja. Ja, een goede ritmesectie ook. Nou. Goed gedaan. Ja, het ging best wel slecht. Het ging gewoon niet helemaal door de zenuwen, denk ik toch. Anders dan in de oefenruimte, zeg maar. Tel nog eens af. Ja, hoe wil je dat ik aftel? 1, 2, 3. 1, 2, 3. En dan ook in dat tempo blijven doorspelen. Onze broer is Turks, dus hij wil iets doen met een Arabische tint. En of het nou jazz is of wat dan ook, daar moet je niet aan vasthouden, denk ik. Ja. Het is muziek. Ik denk dat die jongens als Charlie Parker en zo en die mannen, dat die er ook niet bij nadachten dat ze jazz spelen, maar dat ze gewoon proberen een vette groove neer te zetten. Het grooved en er is techniek, jij hebt techniek. En ja, dus dat is heel overtuigend. Maar wat ik daarna zei, is wat ik bij het eerste nummer in ieder geval had, dat ik me afvroeg waarom je dat op een jazzconcours speelt, terwijl de meeste mensen toch muziek spelen waar het meer aankomt op interactie en improvisatie. Wijn Gorp, waarom je eigen composities? Ja, het is gewoon omdat het extra leuk is om je eigen nummers te doen. Ja, dat is ook wel extra risico zou je kunnen zeggen. Ja, ligt eraan. Ik denk niet dat het een extra risico is voor ons. Het werkt in jullie voordeel. Ja, ik denk wel. 1, 2, yeah! Knallen. Dank u wel. Bart van Gorp, 16 jaar, speelt trombone zoals u ziet. En hij wordt begeleid door Paul van der Gijn piano en Jeroen Onrust drums.
Mr. Van Gorp. Ja. Eerste reactie. Ja, het ging in ieder geval stukken beter dan de repetitie. Ja, ja. Paul die zat daar zo heel serieus achter de piano. Hij stond daar los te gaan op het podium. Ik zat daar ook te drummen. Dus, ik vond het wel leuk om er mee te maken. Ja. De finale morgen. Okay. Halen we die? Ja, zeker. Toch een tip om misschien één andere compositie er nog in voor de volgende keer. Naast tientallen optredens van Young Jazzlet was er gisteravond ook een masterclass voor blazers en ensembles. Master van dienst was saxofonist Benjamin Herman. Hartelijk welkom. Goedenavond. Hoe oud was jij eigenlijk toen je begon? Ik ben op mijn 9e begonnen met drummen en ik ben op mijn 13e overgeschakeld op saxofoon. Waarom? Drummen niet leuk genoeg? Dit is één koffer. En een drumstel, daar moet je er een stuk of 6 van dat bij Dat was hebben. De belangrijkste motivatie, ja. Dat je hem altijd mee kan nemen. Ja. Ja. Had jij ook zo'n moment als Jesse van Ruller, wat hij zei met John Scofield, dat hij die plaat hoorde en dat hij dacht, nou, ik ga jazzmuziek maken. Ja, bij saxofoon kom je eigenlijk al snel bij jazzmuziek uit. Mijn eerste interesse ging uit naar al die ska-bandjes. Precies, want ja. Dat is Madness en de Specials en via hun kwam ik bij de Scatterlights terecht. En van die echte funky Jamaicaanse ska. En toen wist ik eigenlijk niet zoveel meer. Dus toen ben ik vanzelf bij jazzmuziek terechtgekomen. Maar vond je het ook gelijk zo geweldig? Dat zo'n... Nee, dat vond ik niet. De eerste plaat die ik kocht van Charlie Parker. Ik had echt verwacht, van, nou, ik zet hem op de pick-up en ik ben meteen verkocht. Maar ik vond het maar een beetje schel en gefiedel en alles. Dus dat duurde wel een paar keer. Maar juist daarom dat het zo integrerend was. Van iedereen was er zo kapot van. Maar waarom eigenlijk? Ik dacht, ik moet even doorzetten. Want er zal wel wat, het zal wel goed zijn. Ja, en ik heb vervolgens heb ik alles uitgeplozen van die man. En het is mijn grootste held. Ja. Dus het duurde eventjes. Het duurde wel eventjes. Jij hebt je die masterclass gegeven. Ik neem aan dat het niet zo is dat iedereen eraan mee mocht doen. Hè? Zoals hier aan het concours iedereen mee mag doen. Nee, de jury heeft wat mensen uitgekozen en ik heb daar ook een oordeel in gehad. En er zijn 3 groepen en nog wat solisten gebleven voor de masterclass. Wat is nou het belangrijkste dat je kan overbrengen in zo'n masterclass? Want het is zo'n korte periode. Dat vond ik zelf ook wel lastig. Ik was best nerveus ervoor, omdat bij klassieke muziek ga je uit van een compositie. Ja. En dan speelt iemand het eerst voor en dan wordt dan aangezegd van, nou, dat deel moet je iets langzamer, daar moet je een crescendo en daar moet je accelerando en weet ik veel wat allemaal. En dan gaat iemand, zo'n grootmeester, dat voorspelen. Ja. En dan zit iedereen van, oh, wauw. Ja, we hebben het hier de afgelopen uitzending al gezien met Daniel Buinboy, met al die grote pianisten. Ja, met jazzmuziek is het allemaal zo veel meer, dus zoveel meer vrijheid. Ja. Dat als iemand op een bepaalde dag op een bepaalde manier speelt en je gaat hem vervolgens afkraken omdat hij zijn dag niet heeft of zo. Dat ligt niet in mijn aard sowieso. Nee. Ik vind het ook veel leuker om mensen complimenten te geven dan om kritiek te leveren. Nou, we hebben gefilmd bij de masterclass. Ja. We gaan er even naar kijken. Ik heb het gevoel dat iedereen een beetje gewoon voor zichzelf aan het spelen is. En dat er eigenlijk heel weinig gecommuniceerd wordt met wat je doet. Je moet echt zorgen dat op het moment dat jij er nou in komt nu, dat je oogcontact hebt met Remy. Dat er echt ergens naartoe wordt gespeeld en dat jouw eerste akkoord echt duidelijk een functie heeft.